Kieskes op. Oei. Daar zijn we weer. We zijn helemaal van Milford Sound gereden naar Wanaka. Wanaka, ja. Daar zijn we nu. Dat was een flinke rit, hè? Ja, ik was best wel moe op het laatste. Ja. Maar een hele mooie rit. Ja, qua kilometers valt het wel mee, maar omdat ja, je hebt er niet echt een snelweg, dus het is toch best wel pittig. Het zijn allemaal kleine bochtjes en je gaat omhoog en omlaag. Dus je moet wel echt continu op de weg letten. Remmen, gas geven, sturen de hele tijd. Dus dat is best wel vermoeiend. Ja, maar het uitzicht is wel echt niet normaal, hè? Geweldig. Op die wegen. Ja. Echt mooi. Het is net een schilderijtje. Overal waar je kijkt is een schilderijtje. Maar goed, we zijn nu in Wanaka. Hier hebben we vannacht geslapen. En we staan hier nu bij het Wanaka meer. Dat is op 3 na grootste meer van Nieuw-Zeeland. En in dat meer staat een hele bekende boom. Ja, boompje. Boompje, ja. Ja, ik vind het heel erg grappig. Maar er staat dus 1 boom in het water. En het is eigenlijk een heel zielig boompje. Maar hij is gewoon heel erg bekend omdat iedereen ermee op de foto gaat. Ja. Dus wij gaan ook een foto maken. Ja. Ik denk dat hij gewoon zo zielig is dat iedereen met hem op de foto wil. Denk ja, ik vind het wel grappig. Ja. Kom, we gaan een foto maken. Ja. Het waait echt super hard, maar daar staat hij. Hij ziet er wel heel klein uit, maar hij heeft er toch 70 jaar over gedaan om zo groot te worden. En ze noemen het ook wel de Wanaka Willow, oftewel de Wanaka Willig. Er zijn al heel veel mensen die daar naartoe gaan. Het is best wel fris, dus zullen we eens gaan kijken. Ja, leuk hè? Zie je wel? Honderden mensen hier voor op de foto te gaan met de boom. Met dit takje. Ja, leuk. Ik wil ook op de foto. Ja, zeker. Helaas zijn zijn takken wel ook heel erg fragiel geworden. Al een paar zijn er ook allemaal al stuk. En het klimmen in de bomen is dan ook echt een strengst verboden. Als je wordt gezien, dan worden er ook echt flinke straffen uitgedeeld. Hij is toch wel mooi, hè? Ondanks dat hij zo klein is. Het is gewoon speciaal. Ja. Dat er zoveel aandacht gaat naar die boom. Ja. Ja, de boom staat dus in het Wanaka meer. En op de achtergrond zie je allemaal mooie bergen. Allemaal wolken erover. Heel mooi om te zien. We gaan nu weer door naar de volgende bestemming. En dat is echt heel hard aan het waaien. Ja. Maar we hebben een nieuw GoPro kapje. Ja. Dus we hopen dat die goed werkt. Want die zou we moeten tegenhouden, hè? Ja, moeten we eigenlijk eens even snel terugluisteren. Ja. Dus als het goed is, zou het nu wel beter moeten zijn dan eerst, inderdaad. Ja. Kijk, dit is hem. De nieuwe. We worden steeds professioneler, hè? Nou. Kijk nou wat ze hier hebben. Een hondenbibliotheek. Oh. Kunnen ze allemaal een eigen stok uitkiezen. Dat heb ik nog nooit gezien. Nee, dat is wel echt leuk, hè? Ja. Wanaka is echt een mooi en gezellig leuk dorpje, hè? Ja. Echt top. Het is heel anders dan de stad in Queenstown of zo, hè? Veel rustiger, hè? Ja, ja, inderdaad. Ja, veel rustiger. Maar de volgende plek is dus 5 kilometer verderop. Wat was het? Ja. Ja? Klopt, ja. En waar gaan we naartoe? Ja, je zei net iets met de lavendel. Ja. Oké, ja, ik laat me weer verrassen vandaag, mensen. We gaan naar de lavendelboerderij. Ik heb geen idee of het open is of dat het überhaupt in bloei staat. Maar de foto's waren heel mooi, dus we gaan gewoon eens kijken, want het is heel kort bij hier. En we hebben toepasselijke kleuren aan, hè? Ja, maar dat is wel echt toevallig. Echt toevallig, ja. Die hebben we gisteren ook nog maar even gekocht. Ja. Maar we hebben weer alleen de zomerkleding bij. Ik had er wel iets warmer verwacht, maar het koelt wel, sowieso 's avonds koelt het best wel flink af, hè? Ja, dan is het echt koud, ja. Ja. Dus we kunnen niet met 1 trui blijven rondlopen 3 weken. Nee. Je ruikt het al helemaal, hè? Ja, ik was net al aan het denken, thuis in Nederland blijf ik het liefst zo ver mogelijk van die lavendel weg. Want die beesten wat allemaal in zitten, vind ik minder. Ja, hier gaan we het eens opzoeken. Ja. Vind jij het lekker ruiken, lavendel? Nee, dat is niet helemaal mijn smaak. Nee? Nee. Ja, we zijn binnen.
Ja. We hebben een kaartje moeten kopen, die kostte $7 per stuk. Ja, valt op zich wel mee, toch? We hebben een ticketje gekregen. Oh ja. En wat heb jij? Om maar meteen te beginnen. Ja, ik heb een ijsje lavendel met chocola. Die lijkt me dus echt niet lekker. Nee, mij ook niet. Maar ja, misschien is het wel lekker, hè? Je weet het niet. Wel dus een droge houten lepel erbij. Dat is altijd ja, minder. oké. Nou ja. Maar misschien is het gewoon verrassend lekker, hè? Oh, je proeft. We zeggen de chocola is overheersend, maar je proeft echt lavendel. De nasmaak of zo. Hè? Wacht, nog een keer proeven. Ja. Het is niet vies. Nee? Het is best wel lekker eigenlijk. Nou ja, goed zo. Had ik niet verwacht, maar goed. Ja, het Laat is zo'n smaken. ja, het is zo'n extra smaakje erbij. Het is gewoon chocoladeijs met een... Zou daar echt lavendel in zitten dan? Ja, dat moet wel toch? We zijn hier bij het eerste veld en al deze rijen is lavendel. Maar ja, ik heb het idee dat ze er allemaal zo uitzien. Ja. Het is gewoon volgens mij niet warm genoeg nu of We zijn zo. te laat. Ja, maar je ziet het wel. Je ziet dat het lavendel is. En je ruikt het heel erg. Oh kijk, hier zijn ze wel nog. Oh ja. Oh, beter. Oh, alleen deze voorste staan nog. En helemaal daarachter ook nog. Maar ik zeg al, eigenlijk best wel slim, hè. Als je toch een boerderij begint, maak het inderdaad gewoon hartstikke mooi. Trek toeristen aan. Ja, Ja, toch? Dan verdien je dan daar ook verdien nog je nog aan. wat. Want het is wel mooi opgezet, toch? Ook met die rondjes en hoe het gepland is. Ik vind het ook wel uniek. Een lavendelboerderij. Ja, ik had er ook nog nooit van gehoord. Nee. Nee. En je krijgt gewoon ijsjes. Dan ben je sowieso wel blij, hè? Ja, ik wel, ja. Oh, je moet eens hierboven komen staan. Moet je ruiken. Ja, dat ruikt wel heftig. Ja. Naast het veld vind je natuurlijk weer de alpaca's. Zo leuke beestjes zijn dat, hè. Hier staan ook nog ezelen. Daar staan schapen. En daar staan koeien. En trouwens, als je hier op de weg rijdt, hè, dan kom je langs allemaal boerderijen af. Hè. Ik heb nog nooit zoveel schapen gezien. Ze staan met duizenden, staan ze echt bij elkaar. En ja, het is niet normaal hoeveel ik er heb gezien. Nou, de ezels heten Lindy Lou en Skippadee. Hier staan ze allemaal nog mooi in bloei. Maar daar is gewoon ineens een deur. Heel random, een deur ineens. Even kijken wat erachter zit. Mijn iskis op. Hoi. Ja, maar dus als je de deur open doet, kom je wel meteen bij een heel mooi uitzicht. Hier is nog een hele groentetuin. En die wordt bewaakt door meneer de vogelverschrikker Charlie. Beehive. Beehive. Doei. Oké, doei. Wij zijn allebei bang voor bijen. De helden. Ik niet hoor. Och. Had je hem net moeten zien rennen. Kom, we huppelen over een lavendelveldje. Kom Blumpje van me. Oh my god. Mijn iskis is nog helemaal op. Even kijk. Sommige die zijn wel al in bloei. En deze niet meer. Waarom zijn ze zo licht? Of die moeten nog in bloei komen dan. Ja. Ah. Dus kun je je voorstellen als ze dan allemaal in bloei staan. Ja, dat is echt mooi. Zo'n veld, dat is wel mooi, ja. Ik denk dat het wel echt mooi is in de zomer. Als het allemaal in bloei staat, dat is wel echt mooi. Maar goed, het is nu geen zomer. Maar we hebben toch lavendel gezien, hè. Ja, precies. Dus gaan we weer verder? Ja, kom maar. Zo, proost. Proost. Dit is toch genieten, jongens. Ja, echt wel. Met een prachtig uitzicht. Ik denk dat we dadelijk ook nog op zonsondergang hebben. Maar dat denk ik ook, ja. Oh jongens, ik geniet. We zijn trouwens weer terug bij het meer. En hier heb je allemaal terrasjes liggen met een mooi uitzicht. Ja, kijk eens samen die bergen daar, achter jou. Hoe lijkt het volgens mij heel klein. Maar dit is echt een gigantische berg. Die is sowieso wel 1000 meter hoog, denk ik. En dat was happy hour, hè? Happy hoor, ja. Daar worden we altijd wel happy van. Nou, we zijn in een lokaal barretje
En hier is een spelletje, dat hebben we nog nooit gezien. Je moet met een muntje moet je proberen de citroen te balanceren. Ja, lukt je dat, krijg je een gratis biertje. Ja, ze zei al, het is moeilijker dan dat het eruit ziet. Ja, het ziet er wel heel makkelijk uit. Ik heb dat nog nooit gedaan, dus even kijken. Is there like a trick or not? You tell me after. Okay, let's try. Oh, okay, that is very hard. Okay, back. Zo, het is weer een volgende dag. We zijn onderweg naar Fox Glacier. En we zijn even langs de kant gestopt, want dit moeten jullie gewoon zien. Wat een mooi uitzicht. Ongelooflijk, hè. Met de zon zo over het meer. Geniaal. Mooi, hè Mario? Ja, heel mooi, ja. Maar met die zon erop is het nu echt heel fel blauw. Ja. En die bergen zijn zo hoog, maar omdat we zo ver af zijn lijken ze klein. Ze zijn echt gigantisch. Oh, en mocht je je afvragen hoe dit meer heet, het heet Lake Hawea. En dat is ongeveer pas een paar kilometer van Wanaka af. We zitten weer op de weg. Het is 260 kilometer naar Fox Glacier. En dat is ongeveer 3,5 uur rijden. Dus we kunnen weer 3,5 uur van het uitzicht genieten. Ja, ik wou zeggen, kijk maar eens naar links. Ja. Voor elke persoon die in Nieuw-Zeeland woont, zijn er minstens 10 schapen. Dus, stel maar uit, hè. Ja. Volgende stop? Tail Falls. Ja, leuk is dat, hè? Als je ergens naartoe rijdt, kom je altijd van alles tegen gewoon. Ja, dat is wel leuk, ja. En het breekt ook een beetje de sleur als je kilometers in de auto zit. Even stoppen. En ja, waarom dan niet meteen bij een mooie plek? Oh, zo hé. Dat is echt geweld, hè? Het komt heel hard omlaag. Geen staar, hé. Tail Falls. Dan zijn we bij de auto, dus op naar de volgende stop. Ja, dan rij je hier en dan kom je gewoon weer dit tegen. We gingen gewoon onder de weg door, hè? Ja. Ja, en sowieso ook hier in de bergen voor ons zie je overal kleine watervalletjes. En ze komen ook echt van helemaal boven, hè? Ja. Volgens mij komt dat omdat het net geregend heeft. En dan zie je ze denk ik overal tevoorschijn komen. Ja. Dat is wel echt fel om te zien. Ook hier langs de weg de hele tijd, die kleintjes. Dan stromen ze over de weg, hier links alweer. Oh, kijk. Kijk hiervoor. Geweldig. Oh, niet normaal, hè? Ja. Je ziet niet eens hoe hoog die is met de wolken. Nee. Dan moet je ook echt voorzichtig rijden. Het is echt spekglad nu. Oh, hier zie je echt een waterval van boven tot onder. Oh, dat is vet. Nou ja, volgende stop. Jackson Bay. Dat is altijd leuk, hè, om je eigen naam ergens op te zien. Ja, maar daar gaan we niet naartoe, hè? Nee, het is beetje best uit de richting. het is uit de richting inderdaad. Maar als je naar Jackson Bay wil, dan moeten we dadelijk naar links ergens. Dus even een fotootje gemaakt. Leuk, hè? Het is flink aan het regenen. Flinke golven, hè? Ja, we zijn aan de goog. Ja. 4 uur later, we zijn nu in Fox Glacier, of Glacier, weet ik veel hoe je het moet uitspreken. Maar de hele rit hier naartoe heeft het flink geregend en het is super bewolkt. En we zouden hier dus gaan kijken naar de gletsjer. We zijn nu 10 kilometer verder gereden dan een kleine stadje, want dan zou je dus een mooie viewpoint hebben naar de bergen. Alleen, zoals je ziet, het is echt super bewolkt. En de komende 2 dagen blijft het ook zo bewolkt en blijft het regenen. Dus we zijn heel erg in twijfelen wat we nu moeten doen. Of we nou hier moeten blijven of dat we door gaan rijden. Maar ja, dat is heel erg zonde. Ook
qua tijd. Dus ik denk dat we gewoon gaan doorrijden. We kunnen jullie nu wel eventjes een foto laten zien hoe het er eigenlijk echt uitziet. Ja, maar ja, ook wij kunnen het niet zien helaas. Dat is wel echt jammer. Dat is wel een beetje balen. Maar goed, ja, dat kan ook gebeuren. We kunnen niet alles hebben natuurlijk. Sta je hier te kijken naar de wolken. Maar hier hebben ze wel ook een leuk ding. Een soort kompas. Daar kun je mee spelen. Dus hier zie je alle namen van de bergen staan. En dan kun je deze kompas precies op die lijn zetten. Deze lijntjes hier. En dan, als je hier doorheen kijkt, dan kun je dus precies zien waar nou de gletsjer ligt of hoe een berg heet. Dat was wel leuk geweest, maar ja goed, nu zie je een wolk. Dat is wel echt jammer aan Mario. Ja, dat is heel jammer, maar ja. Aan het weer kunnen we helaas niks doen. Nee, precies. En we hebben geen tijd om te wachten. En dan gaan we de video maar afsluiten hier, denk ik, toch? Ja, we hadden gehoopt met een beter uitzicht af te sluiten. Ja. Doe je niks aan. Volgende keer beter. Ja, we hopen jullie wel weer in de volgende video te zien. Ja, wat we gaan doen weten wij zelf ook nog niet, dus dat wordt een verrassing. Maar dat zien jullie dan in de volgende video. In ieder geval, bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. En te liken. En dan zien we jullie bij de volgende weer. Doei doei! Doei! Zou daar echt lavendel in zitten dan? Ja, dat moet wel toch? Dat moet wel. Dat moet wel toch? Moet dat nu altijd?